Hoe hoger het niveau, des te wichtiger binnen de details. Ares let in de play-offs vaak prima spul zien, maar de stekjes die ze vallen litten worden genadeleers afstraft. Rond 18-18 gaat het mooi gelijk op. Maar dan volgt een merkwaardig tweede kwart. 3 minuten lang weten beide ploegen net te scoren. En Erik Braal sjocht aan de buil hingen. Want ik zijn team scoort net mee. En er moet een keer een ommekeer komen. En die komt er. Want de 3 punter van Leiden betreft een van de vele. En ze rennen heel hard bij Ares wij. Ares scoort maar liefst 6 hele minuut lang net. En het verschil groeit naar 16 punten. Het stiert de ploeg van Erik Braal te prijzen dat ze neer de kop hingen litten. Dexter Hoop is heel sterk in het vierde kwart. Scoort maar liefst 10 punten van zijn team. En Ares komt dichter en dichterbij. Tjoe de Pola met de 3 punter in de buzzer. En dan is het nog maar 4 puntjes verschil. En Ares klampt aan. Met nog 3 minuten te gaan is het maar 3 puntjes verschil. En lijkt het weer heel dolle wedstrijd. Maar dan, de 3 punter van Leiden. En dan laten zij zien dat zij meer ervaring hebben met finale spelen. Zij helje verwoestend uit in die laatste seconden en rennen flatteerd uit naar 64. En voor Ares binnen de deuven weer zoer. Deze wedstrijd die wordt allemaal op kleine details wordt die beslist. Een aanvallende rebound, een losse bal, een bal wel of niet scoren. Ik denk, we hebben evenveel turnovers als zij. Zij scoort er net wat meer punten uit. Nou, we komen zeker ervaring tekort en dat moeten we goed maken met een enorme hoop energie. En met een hele hoge intensiteit. Dat lukt ons voor hele grote delen van de wedstrijd. Maar niet 40 minuten en dat is nodig in deze wedstrijden. Jongens, die is het vierde duel in Ljouwert. Bij verlies van Ares is Leiden kampioen.